Yo beste liefhebber, hopelijk is alles goed met je. En ik zeg dat zo altijd aan het begin van een video of een bericht soms of een spraakbericht. Maar het is niet zomaar iets dat ik zeg, ik meen dat ook oprecht. Ik heb zelf ook al in situaties gezeten waar dat niet zo goed ging met me. En eigenlijk wens ik dat niemand toe, dus ik hoop me oprecht dat het goed gaat met je. En pak dat niet zo is, dan misschien makkelijk gezegd vanuit de positie waarin dat goed gaat, maar dan geloof ik toch dat het beter wordt. Dus hang in there, het is niet altijd even evident. We zijn hier weer, het einde van het jaar, wrap-up, wat dat 2023 allemaal gebracht. Ja, eerst was er de release van C-Kant. Collabo album tussen DJ Grasshopper, Vinstrumentals en mezelf. De opvolger van B-Kant. 18 tracks. Is online gekomen denk ik begin juni. Platen en iets langer op zich laten duren. Die zijn eigenlijk nu enkele weken terug verstuurd geweest naar de mensen. Er zijn nog altijd exemplaren over. Je kan nog altijd een kopietje bestellen via boombap.store. Ik kan zorgen dat de links in de beschrijving staan. We appreciëren er alvast vrij hard, gesupport daar vrij hard mee. En dat zorgt ervoor dat we dan weer opnieuw kunnen projecten doen. Dus als je nog geen hebt en hebt er toch zin voor eentje op de kop te tikken, aarzelt niet. Ik ben vrij blij met C-Kant. Sarah Monen had ook een vrij coole feature gedaan. En Gemene Blij, Robin Hood en Simon I. Het is een beetje mellow, vrij chill. Ze is chiller ten opzichte van B-Kant. Wat is al niettemin wel een beetje in dezelfde lijn, laat dus zeggen. Marcian Release Show, 29 april 2023. De plaat Moederblad was uitgekomen het jaar ervoor. Vinyl was meteen uitverkocht. Er zijn nog steeds enkele cd'tjes beschikbaar. Je kunt die gewoon die is verkrijgen op het moment dat we een show geven. Ze zijn ook beschikbaar via de website. We hebben die eigenlijk niet specifiek gepromoot. Die waren eigenlijk ook niet te koop online, maar enkel tijdens de live shows. Maar er zijn er dus nog enkele exemplaren over en eentje wilde ook, aarzelt zeker niet. Release show was dope, we hadden Droge P en Mon over de vloer. We hadden Mr. Ill ook in het voorprogramma. DJ Tweet was mee met Mr. Ill. En ja, het was eigenlijk gewoon een vrij coole avond. We hebben er ferm van genoten. We hebben een lange show gegeven, ik denk een uur en 45 minuten of zo. Er zaten wel wat zware stukken in ook, heb ik gehoord achteraf. Maar we waren vrij content met de opkomst. En we hebben toen ook nog een paar vrij coole optredens kunnen doen met Marcian in 2023. Het was een blessing voor mijn twee broeders op het podium te staan. Dus ik zou zeggen, zoek je nog een coole gig. Wil je nog een optreden ergens hebben, zoek je nog een band of een act voor je een affiche op te fleuren. Aarzelt dan niet voor me te contacteren. Ik kan hier ook e-mailadres even linken, maar dat staat ook in de beschrijving van de video. Dan in de zomer is er een track erop, Wave. Dat is van een projectje van Simon I en mezelf. Het tape waar we aan bezig zijn. Er staat niet echt geen deadline op. Het is zo wat hangen in Bushido, beetje viben, muziek maken, wat golven, waven. En vrij content met de eerste track. Was hier vrij spontaan eigenlijk tot stand gekomen. Het was eigenlijk een Marcian repetitie, maar Tovi was dan niet, kost niet afstaan die dag. En ik en Simon had ik al wel lopen spelen met die Devo samen wat nummers te maken. En dan is die wave ontstaan. We hebben dan vrij vlug een videoclipje erbij gefixt en online gezet. Het is ook goed ontvangen geweest bij de mensen, dat is deugd. Dus we zijn rustig weg aan het verder werken aan
nieuwe muziek ook voor dat tapeje. Kan hier een keertje lekker een mini previewtje for the people. Dat is een beatje van Groene Vingers. En de titel, of toch de werktitel, is Geduld is de sleutel. Even een korte teaser. Er volgt meer, maar we weten nog niet meteen wanneer. Waarschijnlijk in 2024. We hopen voor dan misschien dat EP'tje of tapeje los te kunnen laten. Sowieso een volgende single, of nog een track of zo wel. Maar of dat compleet gaat zijn, dat weten we nog niet. Dan heb ik 3 EP's gedropt in het najaar. De EP 1, plus 1 en 3. Samen goed voor 1 plus 1 is 3. Het is eigenlijk wel een totaalproject. Ze staan afzonderlijk op hunzelf, maar eigenlijk horen ze samen. 3x7 tracks, 1 project, 21 tracks in totaal, 81 minuten. Ze zijn ook vrij goed ontvangen geweest, ik ben daar heel dankbaar voor. Ik heb er ook een wedstrijd aan gekoppeld, proficiat nog een keer aan de mensen die gewonnen hebben. En die 1 plus 1 is 3 was eigenlijk de promo van een ander project die gedropt is in het najaar. En dat is Regel van 3. Er is ook merch uitgekomen. Er is nog steeds merch beschikbaar. De petten zijn wel uitverkocht. Ik ben vrij content met hoe dat ze er zijn uitgekomen. Ik hou nog steeds van het logotje van Konski. Het is bijna een soort yin-yang, maar dan er zitten net nog wat extra betekenissen achter. Dus ja, ik heb merch gedaan, ik heb hoodies, ik heb shirts gedropt van Regel van 3. Dat was ook een vrij speciaal project, Triple Gatefold Vinyl. Dus blijkbaar was het nog nooit gedaan in de Belgische hip-hop scene. Dus ik vond het wel leuk. Allee, het was niet daarom dat ik dat gedaan had, het idee was spontaan in mijn hoofd te komen. Het was wel leuk voor dat dan te beseffen, dat dat een unicum was, of een primeur toch alvast. We hebben er een albumvoorstelling aan gekoppeld in Brugge. Dat was samen met de liveband, met DJ Grasshopper, Simon I, Sarah Monen, Tim Willeman en Trad aan de knoppen. Was, al zeg ik het zelf, een vrij succes. De zaal was meer dan uitverkocht. De plaat was uitverkocht de avond zelf, dat had ik echt nooit aan verwacht. En het was gewoon, ja, ik heb er vrij hard van nagenoten ofzo. Het was echt voor mij ook zo'n bevestiging ofzo, dat als solo MC dat ook wel lukt op podium. Mijn muziek is misschien niet het meest dansbare ofzo, en er waren er toch altijd wat twijfels van hoe ze dat hier aanpakken. Ik heb ook 5 videoclips gedropt bij Regel van 3. Amorf van Kevin van der Marlieren. Dan Fast Food, dat is van Maximilien en Walt. Dan heb ik Verbositeit gedaan, dat was een clipje van Vorre. Dan is Bodemloos uitgekomen, track featuring Vorre. Die valt vrij hard in de smaak, ze zelf ook vrij hard van een nummer. Clipje van Cody Watson. En dan als laatste nog een videoclip bij Ollewegen Leiden naar Rome. En dan was de clip van Glenn Dumartier, die ook als acteur te zien is in de eerste clip in Amorf. Het was vrij nice, dat gevoel met de liveband ook. Dat was niet eenmalig, we willen dat voortzetten. En eind 2023 bracht dan ook de samenwerking tussen mezelf en Hustle Agency voor bookings. Dus dat je eens wilt boeken met de liveband, dat je een coole show wilt, iets uniek. Het is vrij leuk met die live instrumenten. Dan ja, alle info in de beschrijving, like dat ik al zei. Wat in 2023 nog gebracht? Er is nog een pre-order dan geweest voor 1 plus 1 is 3. Die zijn quasi allemaal weg. We hopen, of ik hoop dan, dat die eind januari, begin februari hier gaat toekomen. Dan wordt die ASAP jullie richting uitgestuurd. Dikke merci, nog eens voor de support ook. En er is eindelijk een website online. Ik was er al lang over aan het denken. En nu kun je daar
meer info vinden over mezelf als artiest. Mogelijkheden voor boekings, ja, voor van alles, voor workshops, voor optredens, voor voorstellingen. Ook voor mixes of opnames hier in de Bushido Studio. En er is ook een webshop aanwezig waar je merch of muziek die nog overblijft als ze niet uitverkocht zijn of zo kunt supporten. Dus ik ben blij dat ik eindelijk die website aan. Dikke merci ook aan Jiggy aka Funky J voor met de help met die website. Zonder jou ging dat toch niet zo vlot gelukt zijn. Dus ja, dank u voor al jullie support in 2023. Wat brengt 2024? In 2024 gaan we optreden zo met de liveband. Zoveel mogelijk, dat hoop ik toch. Ik hoop echt dat we heel wat podia mogen onveilig maken. Maar misschien extra veilig maken. Het is maar hoe dat je het beziet. We hebben er vrij veel zin in, alvast. Die eerste sessie met de liveband, dat smaakte toch naar meer alvast. Dus hopelijk komt er daar heel wat meer van in 2024. Dan mensen die me al even volgen, die weten dat ik in 2022 een EP ingedropt, de 7. Dat was met 7 tracks op, eigenlijk 7 keer 16 bars. Op beats van Steez Nuts. Dat is goed ontvangen westelijk door de mensen ook. Het was daar dan ook een wedstrijd aan gekoppeld. En omdat dat zo leuk was om te doen, komt er een opvolger. Normaal gezien begin 2024 komt de 9. 9 x 16 bars. Dat zal ook weer op mijn YouTube kanaal verschijnen. En er zal waarschijnlijk ook weer een wedstrijd aan gekoppeld zijn. Dan ik dat ik voorheen al zei, waarschijnlijk gaan we chatten voor die tijd met Simon I nog wat een extra vitesse in te doen ofzo. Er komt sowieso aan nog een single of 2 sowieso op jullie af. En hopelijk raakt die tape ook af in 2024. Maar we zijn er rustig wel aan bezig. Er staat echt geen pressure op of niks. Dus, maar dat kun je ook verwachten. Dus dan ga ik blijven workshops geven. Hopelijk ook nog wat meer. Wat meer trajecten nog. Zomerkampjes, van alles. Ik heb er echt een passie ontdekt. Ik doe dat vrij graag. Voor mijn opgedane kennis en ervaring doorheen de jaren door te geven aan een jonger publiek. En tegelijkertijd ze even 2 uur weg te nemen van de normale gang van zaken en ze ben te leiden in een andere wereld. Het is vrij leuk. Ik heb ook het gevoel dat de gasten, dat we daar een connectie vormen ofzo. En dat vind ik altijd leuk om te doen. Dus ik zie stelletjes wel ook bezig aan eigenlijk een masterclass. Een speciale workshopreeks in meerdere sessies, meerdere niveaus. Maar of dat voor 2024 gaat zijn dat dat afgeraakt, dat weet ik eigenlijk niet. Eigenlijk duw ik dat erbij soms te veel naar achter op mijn prioriteitenlijst en zie ik liever met het creatieve en zo bezig dan het volledig in elkaar stoppen van die reeks. Ik vind dat vrij leuk om te doen, maar er komt er wel heel wat werk bij te kijken. Want het zijn masterclasses en ik wil dat goed doen. Yes. Komt er nog iets in 2024? Misschien wel, dat weet ik eigenlijk niet. Ik zie vaak nog een impulsieve op vlak van muziek maken en van projecten en zo. Dus wie weet komt er nog een tape aan waarvan ik nu nog geweten heb, die nog niet bestaat. Normaal gezien komt er nog een soort eindejaars special in 2024. Iets vrij speciaals dat ik zo wil doen, maar daar ga ik ook nog geen verdere details over geven. Daarvoor ga je moeten op de voet volgen, zou ik zeggen. Dat is misschien traditiegetrouw. Nog een freestyle gooien voor jullie. We doen dat eigenlijk in die recap video's meestal. Dus hoe heb ik dat gedaan de vorige keer, is hoe ik dat gedaan heb met woorden. Ik denk het wel. Misschien is dat wel leuk om ook weer te doen. Dus ja, er blijven ook nog willekeurige freestyle over 4 willekeurige woorden. Filmpjes erom in 2024, dat vind ik ook vrij chic te doen. Dat freestyle is echt iets dat ik van houden. Kijk, dat is hier de website.
dat ik altijd naartoe ga. En dan start dat met zo'n 10 woorden. En dan kan je hier kiezen uit het woordenboek. Zou ik hier kunnen zoomen. Daarbij. En ik doe altijd gewoon het complete woordenboek, maar ik kan dat ook opdelen. Ik heb voor fastfood heb ik hier eten gekozen en dan een speciaal gedaan, toen dat fastfood dropte. En het aantal woorden zet ik op 4 dus, maar laat hem nu op 10 houden misschien, dat dat wel short is, maar toch een iets langer filmpje. Dus ik ga hem even laten gaan. Dus we hebben contract, traag, mondstuk, geheugenverlies, keuken, geheugenverlies. Als dat Vlaming is, dat keuken, grens, staart, emerald, voorspelling en filter. Dus ik ga die camera weer draaien naar mezelf. Tja, voor een beat. Ik ga proberen van die woorden op het scherm te zetten of zo, waardoor dat ze voor jullie zichtbaar zijn. Dat is misschien het makkelijkst. Yo, laat eens beginnen met hier nu gewone directe verzin. Ik bemin de taal, het moment dat ik het allemaal bij elkaar gooi. Je weet het, die hassen, het is hier al. Het contact dank ik maken met mezelf en ik schrijf me geen contract, nee. Hey yo, ik help mezelf voor in de pen te bluffen in de toekomst. En ik hoop dat het mezelf wel goed komt, dat zou wel zin. Want het is hier niet contractueel, ik doe dat uit mezelf, yo, ik zie sentimenteel. Het moment dan kan die rap spacen. Hey yo, het is hard, goed dat we dat hier nu doen. Het zong ik hier van start. En soms is het rap, want het is ook rap. En soms gaat het traag, het moment dat ik mijn woorden zet. Maar, hey yo, ik ga niet op vooruit. Ik heb licht snelheid nodig, maar dan maak ik geluid. En breek door de geluidsmuur. Ook hier mijn klank zet. Dat zou wel zin in, yo, ik investeren in aspecten. Zodat de rest ligt maar links laten liggen. Je weet het dan ik doe, yo, ik breng zotte zin en ik hang ze aan elkaar. Yeah, ik doe dus wat ik hier wil, er komt woorden uit mijn mond stuk. En ik rap me soms zoveel achter een sessie in Bushido en ik af en toe mijn mond stuk gemaakt. En yo, je weet het dat ik hier rap met andere woorden moet komen. En yo, er is hier tact nodig voor het volgende woord hier nu te zetten. Verlies, en yo, ik ken het dialect. Dat is mijn West-Vlaams en dus weet je dat dat niet evident is voor u te spreken als een MC. Want het is de G op de H. Kan je dat herinneren van grafgravers? En yo, ik weet het, dan kijk niet minderen qua flow. Maar yo, ik kom een keer nu rete strak. Vergeet niet, yo, ik kom niet met amnesia. Amnesia, dat was het wat dat we er vroeger gewoon al in de shop. Oh, je weet wat ik bedoel. Dus moet ik er niet mee inzitten dat me gaat darten. Ik herinner alles aan dat ik ken vanaf de start. Yeah, kom ik hier nu op de beat beuken. Serveren dope en rap, slik als toen ik in de keuken. Wat ik een chef-kok. Hey yo, het is hip-hop, hoe dat we het hier nu doen. Je weet het, yo, ik flip en flop, maar zelden. Want kijk hier drop, het zou wel zin dat we doen. Hey yo, de smaak is hier top, want ik serveer het direct met wat verse ingrediënten. Hey yo, hip-hop, dat blijf ik hier representen alle dagen. En ik stap nu over de grens, zie ongelimiteerd het moment dat ik je hier nu ga zeggen wat dat in me zit. En ik ken hier nu echt de woorden niet gevonden voor op te rijmen. Dat is rap, dat is freestyle. Soms komt het like de wild en af en toe is het like of dat je wat seconden verspeelt. En toen moet je wat verder gaan. Ik zit onbegrensd, dus ik zie ik ongelimiteerd. Dank ik hier nu echt ieder woord connecteren. Hey yo, en voort honk ik maar, yo, ik ken ik hier geneigd terug een start. Lekker hond, niet bang is. Het zou wel zin, yo, je weet dan ik al lang spit. Hey yo, check het, yo, ik ken een nieuwe beat nodig, ga ik hier en verder rap. En dus weet je dat we weer hier connect. Het zou wel zin, yo, 93 till infinity. Yo, ik zin MC op de mak. Check het, yo, het is al op de mak. En hoe dat ik het hier gewoon knal. En yo, ik zin een emerald of een emerald. Is dat geen Engels woord? En yo, ik ken het vullen, mager, ook ik hier spit. Het zou wel zin, ik zin een edelsteen. Ik vergeet niet ter plekke. Daarom zie ik lekker jam. Ik geef hem naar de junder en je weet het, yo, ik hen door het woord G-E-M. Dus ik zijn gevaarlijk en meedogenloos. Het moment dat mijn woorden hier zet, dan is een acroniem, yo. Ik hoor direct wat dat er op me afkomt. Een vertelling, dat geef ik aan junder. Ik doe hier nu een voorspelling. 2024 gaat echt de shit zijn. Yo, hey yo, ik moet het dit vinden voor alles te doen wat ik van ben.
Yeah, het zou wel zijn. We zijn kennen die de beat op z'n erop zet. En joh, de upset is dat we verder blijven gaan met die raps. En dat is hier nog een filter. Zo gaan we dat hier niet doen. Joh, wij killen de beat op het gemak. Yeah, en het is strak en ik hoop dat je snapt wat ik bedoel. Dat is, hey, dat is het dan. Je weet het dan met toe, hopelijk kan je het verstaan. Freestyletje. Ik kan nog niet freestyle vandaag of niks. Of ik al een paar dagen niet. En dan voel ik dat. Maar oké, je weet wel. Het is hip-hop. Er staan geen punten op ofzo. 7 op 10 Samurai. Dat is 6,9. 6,4. 7,2. Het is maat, hè. Het is al... het is niet vast, hè. Hey. Zie je Hassanantje? Dat vind ik wel zot. Ook zijn een redelijke zeveraar, ik weet het. En het is niet zo evident, een lang filmpje. Eigenlijk zie ik gewoon aan het vertellen wat dat er gebeurd is. Lijkt of dat je dat niet weet. En wat dat er natuurlijk misschien komt. Dus like dat ik zei in het begin van het filmpje. Hopelijk is alles goed met mij. Wat niet zo is, laat je kop niet aan. Zit er voor elkaar. 1 plus 1. Is 3, hè. Want niet moeilijk, maar. Dus ja, wat moet ik zeggen? Merci voor alles. 2024 gaat de shit zijn. We zijn 1 Hassan nog steeds.